We gaan door. Natuurlijk gaan we door. Aan tafel gaat zitten componist Michel van der A. En via de Skype vanuit Italië schrijver Ilja Leonard Pfeiffer. Zij maakten samen de laatste mini-opera in ons programma. We hebben er tussen 2007 en 2012 heel veel gemaakt. De actualiteit verpakt in een 2-minuten opera. Gecomponeerd door een vermaard modern componist. Libretto geschreven door een idem schrijver. De laatste mini-opera die we straks gaan beluisteren heet Pandemie. Ilja, kan je ons horen? Ja, ik hoor jullie goed. Ja. Ilja, ik begin met jou, want jij woont in Italië, in Genua. Je schrijft elke dag in NRC Handelsblad hoe het je vergaat. En ik moest vandaag lezen, en ik moet je daarbij condoleren, dat een van jouw familieleden, en aan de kant van je vrouw, volgens mij, aan het coronavirus is overleden. Ja, we hebben het eerste slachtoffer te betreuren in de familie. De zwager van mijn zwager is 2 dagen geleden in kritieke toestand opgenomen en heeft het niet gered. Nee. Hoe is de situatie bij jou eigenlijk? Hoe is het daar? Ja, laat ik zeggen dat ik gezond ben in een heel moeilijke situatie. Er is weinig over van het vrolijke Italiaanse leven. Niemand mag zijn huis uit en er is veel angst. En het virus komt steeds dichterbij. Het heeft nu ook mijn schoonfamilie getroffen. Ja, jij gaat de deur ook niet meer uit. Ja, behalve voor strikt noodzakelijke boodschappen. Dat mag nog wel. Ja. Maar dat is beperkt tot hele korte, snelle wandelingetjes de hoek om, zeg maar. Michel, wij zijn ooit begonnen aan een snoot plan. Dat was het eigenlijk, mini-opera's. Kijken of het lukt. En we hadden natuurlijk componisten bij nodig en librettisten. En daar hadden we mazzel mee. Jullie wilden graag meedoen. De eerste was jij. Volgens mij was het de mijnwerkersramp in 2007, denk ik dat dan was. Volgens mij deed Tanja Cross ja. ook al mee. En Tom Hofman, met veel beeld hadden we. Nogmaals, slechts 2 minuten. Had veel, net zoals nu, gisteren gevraagd, vandaag al te presenteren. Laten we even kijken, gewoon memory lane, een aantal van die opera's die we hebben gemaakt, met en zonder jou, ook met andere componisten, et cetera. Wie het gesprek niet aangaat, sluit zichzelf uit. Verdien niet wat ik kreeg. Mijn paradijs raakt langzaam leeg. Licht komt deze tocht na vandaag niet meer. Harry Mulisch. Ik moet naar boven. Ja, het waren er een paar en de laatste was dus de eerste. Toen had je ook het libretto. Het libretto is nu van Ilja. Ilja, een prachtig gedicht is het eigenlijk. Als angst het bangst is als je voor een ander vreest en doodsbenauwd om iemand bent van wie je houdt, dan ben ik van mijn leven nooit zo bang geweest. Stond het snel op papier? Nee, niet heel snel. Maar de kunst is natuurlijk dat jij dat niet merkt. Dat het net lijkt als snel op papier. Ja, wat heb je... We gaan het straks horen uiteraard, met ondertiteling, zodat ons werkelijk waar geen lettergreep ontgaat. Wat heb je willen zeggen, Ilja? Ik heb vooral willen zeggen wat in de laatste zin staat. Dat is dat als wij ons willen redden in deze situatie, kan dat alleen maar als we aan anderen denken. Ja. We moeten de zwakkeren in bescherming nemen. Ja, wie zich wil redden, moet voor ieder ander zorgen, is de laatste zin. Dank je voor je... Blijf lekker kijken. Kan je ons zien eigenlijk? Ja, ik zie jullie. Oké. Dan kondig ik aan. De opera Pandemie. Ilja Leonard Pfeiffer, libretto. Michel van der A, de muziek, componist. Tanja Cross, Dudok Quartet. En dan hebben we ook nog, even kijken... Hans Minnaar. Hans Minnaar op piano. Voilà.